Joren Knops uit Maastricht heeft de 30e editie van de Wim Hendricks trofee gewonnen. De wielerklassieker is 165 kilometer en start en eindigt in Coewacht. De Zeeuwse Brian van Goetem haalde net geen podiumplek. De wielrenner uit Sluiskil moest in de sprint om de derde plaats buigen voor Jan Bos uit Nieuwehoornen.